Welcome. This is the energy vibration Lezing for the Boogschutter Wekelijkse moon and rising. Um, it is a positive situation. We need to understand what is going on. Here we go. It is a week of the lovers, de liefde, maar de zodiac energy is vuur. De week begint van de 7 tot en met de 13 van Augustus. En met dat soort van situatie, you see a positive energy vibration that comes in. This is zeer positive, whatever the situatie is. Het is gewoon zeer positive. Dus we gaan het even verder bekijken en we gaan even realiseren bepaalde situatie en bepaalde aspect in je leven. Dus dit is zeer positief. Whatever the situatie is, je realiseert dat daar komt een positive outcomes from a situatie. This is a positive week. Je hebt de energie van de sun. Niet echt een nummer voor jullie. Whatever the situatie is, dan heb je een nieuwe beginning. Heb je de 3 van staven, whatever de situatie is. Je hebt de 3 van staven en dat soort van ding. Dus we gaan even verder. Op maandag heb je de koningin van de cups. En je hebt de 7 van cups in de omgekeerde vorm. Dus deze koningin bracht whatever je moet krijgen, whatever de situatie is. Deze koningin bring an end to what de situatie was, wat je moet even krijgen. Dus dit is een situatie waar je hebt het niet nodig. Dus ja, weet je kan het voor jezelf doen, maakt niet uit wat is daar. Oké, als we gaan even verder, we hebben de situatie van de energie van de zon en de energie van die energie van beoordeling, maar dit heeft geen effect. Het is gewoon een positief succes. Positieve situatie komt in je leven. Dus dit is best wel goed. Als ik ga even verder. Je week heb je gewoon een week van succes in je werken. Je brengt balance. Ik zie dat heel veel mensen, whatever de situatie is dat je hebt met je boss, dat is een stier, Sagittaire, een stier, een maag of een steenbok persoon. Whatever de situatie is, het maakt niet uit. Laat deze situatie even op een goede manier even afgelopen. In de sens dat je move jezelf echt van ergens positief. Oké? Dus whatever situatie is daar, is een goede situatie. Deze situatie loopt best wel goed voor jou. En op een heel goede manier. We gaan even verder en we zoeken op donderdag. We hebben een positieve dag voor jullie. Dus we hebben dinsdag, woensdag en donderdag heel positief. En deze week je gaat je carrière, je verandering van je carrière, je gaat je carrière veranderen, je gaat de verandering van je carrière. Dus whatever de situatie is, je gaat echt je carrière in verandering gaan brengen. Dus whatever de situatie is, je gaat je carrière in verandering gaan brengen. Oké, dus dit is zeer positief. Whatever het gespeeld, je gaat je carrière echt in verandering gaan brengen. En dit is zeer positief. Als we gaan even verder, we hebben de energy vibration van de koningin van de staven en je krijgt een nieuwe beginning. Dus je eindigt je oud career. Meestal van jullie gaat je career behind you, whatever de situatie is. Meestal van jullie gaat je career behind you. En als je behind you je career en je staat op een goede pad, dan komen positieve, goede dingen in je leven. Whatever de situatie is, je gaat je even realiseren, dat is niet een pad dat ik wil gaan lopen. En je gaat echt een verandering in je leven brengen. Oké, want de koningin van de staven is de energy vibration van de energie van
positive energy komt binnen, whatever the situation is. Dus dit wordt best wel goed, oké? Als we gaan even verder, we hebben de energy vibration van de Vier van Pentacles. Dus whatever your financial situatie is, het wordt echt in balance gekomen. En daar krijg je echt hulp van je kinderen, voor sommige mensen. En whatever de situatie is met je kind, het komt echt in balance. Whatever de situatie is, je gaat even zien dat alles komt goed. Er is een situatie dat sommige mensen hebben genoeg. Je krijgt genoeg geld om je kind even, de spullen voor je kind even te kopen voor terug naar school. Dus maak geen zorgen daarover, want alles wat je wil komt naar je toe. In de weekend krijg je genoeg financiële situatie om met bepaalde dingen, om hulp met bepaalde dingen, oké? We gaan even verder en we hebben de energie van de 9 van Pentacles. De 9 van Pentacles is zeer positief. With the energy vibration van de 9 van Pentacles, we have de 3 van staven. De energie van de 3 van staven is een zeer positieve energy. Whatever situatie daar is een positieve situatie dat komt uit. En de 9 van Pentacles is so good. De mensen die verwacht en wil en heb gevraagd voor geld om te gaan verhuizen naar een nieuwe flat of zo, of op vakantie te gaan of te gaan reizen, whatever de situatie is. Als je hebt gevraagd voor geld, hulp van de universe, je krijgt het best wel. En whatever situatie dat je wil gaan starten of wat je wil even achterlaten en verder gaan. Zoals je zoekt je eigen plekje en dat soort dingen. Je gaat het wel krijgen, oké? Je krijgt best wel de geld om dat te doen. Dus liefde is zeer positief. Als je hebt een kind, dat de kind is vis, kreef of scorpioen. Dus kind heb je echt, dus kind houdt heel veel van jou en heb echt een goede bedoeling voor jou. Dus dit is zeer positief. Whatever de situatie is, this kind is here voor jullie. En jullie gaat even bonden met het kind. En dit is positief. Whatever de situatie is met je werk en situatie. Sommige mensen hebben gekozen om een nieuwe careerpad in te gaan. Doe maar, omdat dit is zeer positief. Dat is waar. En dat is wat je moet doen. Oké? Als ik heb gevraagd. Ik werk met deze kaart. En ik heb gevraagd. Wat is dat jullie moeten weten. Ik krijg de energie van de duivel. Oké? Dan vraag ik, waarom is hij daar? En whatever leugens, whatever dat was gespeeld en dat soort van ding, de toren is nou verbroken. En whatever de situatie was hier, je krijgt nou, omdat het is het eind van whatever situatie met this man, oké? Dus dit is de koningin van de zwaarden. En je brengt een eind hier naartoe. Of de energie van de duivel brengt een eind hier naartoe. Dus whatever situatie dat was gespeeld, de toren, want de duivel had die energy vibration van deze man. En deze man was de energy vibration van iemand die is een weeskal, een tweeling of een waterman. Whatever de situatie is, de duivel komt in, de toren, alles is kapot en je gaat gewoon op een nieuwe journey. Een nieuwe weg in je leven. Dus weet je, dit is zo zeer positief. Mensen zien het niet als positief, maar het is echt positief. Het is krachtig. Het is zo goed. Het is gewoon een goede positieve initiatief. Een goede positieve verdachte. Het is echt goed. Dus whatever de situatie is, je gaat op een nieuwe weg. En op het eind, je krijgt energie van de reward, de 10 van Pentacles. En dit wordt goed. Het is alsof the world gaat open up voor je. En dit is zeer positief. Dus whatever situatie dat komt in je leven in deze week, weet zeker en vraag en weet dat whatever de situatie is, de toren komt echt. Dus als iemand probeert wat slechts of liggen en leugens en dat soort van ding, de energie is zoiets als nou die universal angels en gids beginnen
te helpen om te reinigen aan bepaalde aspecten en bepaalde dingen. En je gaat het echt zien een eind daarna te komen. En we hebben de energy vibration van de Ascendance Masters. Dus whatever de situatie is, we hebben de energy vibration van de Ascendance Masters. Work with the Ascendance Masters. Ga even op zoek ze als je naar bed gaat. En je gaat even zien positive outcomes voor alle situaties in je leven in deze week. Het wordt een zeer positieve week. De energy van de week is dat je brengt je career tot een eind en je gaat op een nieuwe pad. Je gaat op zoek. Je gaat op een positief nieuwe pad in je leven. Dus dit is zeer positief. Dus whatever de situatie is, ik wens jullie heel veel positivity in je leven. En weet dat alles wat is bedoeld voor jou, kan niemand anders het van je afnemen. Het is tijd wanneer alle negative energies worden afgebracht van de harde. Dat betekent dat als je energy vibration is van een lowe energy vibration, je heeft wel moeilijkheid en je gaat op een nieuwe pad. Eind van de career, nieuwe career, je gaat op een nieuwe pad. Dus, dames en heren, tot volgende week.